Terwijl de voetballers van BVV nog genieten van de zomerstop, werd er dinsdag al wel weer gevoetbald op het hoofdveld van de club. Het onder 15 team van de Duitse profclub Borussia Mönchengladbach is namelijk te gast in Blitterswijk. Toevallig is dat niet. Bij het team staat namelijk BVV-speler en trainer Jimmy Lucassen voor de groep. Natuurlijk de club waar ik ben opgegroeid, waar ik eigenlijk al mijn hele leven woon. Het is wel leuk om dat een keertje kunnen combineren. Ja. Ja, vertel, jullie hebben een trainingskamp belegd hier in de regio. Wat staat er op het programma allemaal? Ja, dus we gaan ieder jaar op trainingskamp. We hebben een paar vaste adresjes waar we vaker naartoe gaan. Maar het leek me wel een keer leuk om het hier te proberen. Natuurlijk weet ik hier in de regio wel waar wat leuke dingen te doen zijn. Ken ik wat ondernemers die een keertje wat eten kunnen organiseren. Dus we gaan vooral goed trainen. We hebben gisteren 2 keer getraind in Gladbach. We zijn vervolgens vertrokken. We trainen nu 1 keer hier in de voormiddag. En gaan dan vanmiddag kano op de Molenbeek. En vanavond gaan we dan hebben we barbecue gepland. Morgen gaan we weer 2 keer trainen. Tussen de middag komt Il Moro weer, de plaatselijke Italiaan, komt dan pasta brengen. En dan gaan we s'avonds nog een kevelaar bij Alderp eten. Dus ik weet wel zo in de regio waar we moeten zijn. En dan op donderdag gaan we nog bij Tante Jet ontbijten. Gaan we een stukje wandelen, gaan we de blokhut gaan we schoonmaken. En dan hebben we nog in Gladbach nog een voetvolleytoernooi. Dus dat is deze week het programma. Ja, en verder de voorbereiding. Wanneer begint het seizoen bij jullie weer? Het begint eind augustus, begint het seizoen weer. Dus dan is de eerste competitiewedstrijd. Het voorlaatste weekend van augustus. Ja. Ja, en voor jouzelf. Je moet straks ook weer, ga je nog zelf spelen? Is het een beetje te combineren met BVV? Ja, zo goed als het kan. Ik denk dat we hier wel een structuur hebben gevonden dat het mogelijk is. Natuurlijk heb ik met Henk Goor een assistent-trainer waar ik gewoon super mee samenwerk. En zonder hem zou dat niet kunnen lukken, want ik ben er ook heel vaak niet of ik kom heel vaak later. En dat moet natuurlijk ook maar allemaal lukken als ik er niet ben. Dus proberen een zelfregulerend team te zijn met een paar structuren die ervoor moeten zorgen dat als ik er ben dat alles loopt. En dat gaat prima. En, eigenlijk was de bedoeling dat we het anders op gingen lossen dit komend seizoen. Maar we gaan toch maar een jaartje door en even kijken hoe dat gaat, want het wordt wel allemaal wat drukker. Alleen tot nu toe is het wel oké. Ja, nou train je dan bij Gladbach de onder 15. Ja, wat maakt deze leeftijd zo leuk? Want bij de training spat het enthousiasme in ieder geval er vanaf. Ja, inderdaad. De jongens komen nu wel in de leeftijd dat ze merken dat op dit niveau spelen wel andere dingen met zich meebrengt. Zeg maar richting contracten en zaakwaarnemers enzovoorts. Maar in principe, in essentie, zijn het gewoon echt nog liefhebbers. En zijn het gewoon jongens die heel graag voetballen en daar nog niet zoveel mee bezig willen zijn. Dus dat maakt het wel heel leuk. En dan zitten ze in een hele interessante leeftijd waar ze natuurlijk ook een persoonlijke ontwikkeling doormaken. Om ze daarbij te begeleiden vind ik super. En je probeert ze ook een bepaalde structuur of een bepaalde waarheid over hoe het voetbalspel gespeeld zou moeten worden, probeer ze mee te geven. Die combinatie daarvan vind ik in deze leeftijd wel heel leuk. Ja. Ja, nu dan onder 15. Heb je ambitie om door te groeien of heb je die mogelijkheden bij de club? Ja, dat gaat de komende jaren denk ik wel komen. Maar alles op zijn tijd. Ik heb UEFA nu afgerond. Dat is natuurlijk wel een papiertje wat je nodig hebt om bepaalde stappen te kunnen zetten. Maar ik heb goede afspraken gemaakt met de club. Dus de komende jaren gaan er wel wat stapjes komen. Maar alles op zijn tijd. Anders kom je zelf erop.